Patiënten strijden tegen machtspositie van zorgverzekeraars. Het is maandag 23 december. Dit is Zeeland Nu. Verzekeraar mag niet op de stoel van behandelaar zitten. Moordenaar Breskes blijft langer vast. En 77-jarige Gawa Wijnberg overleden. Dag dames en heren, zorgverzekeraars krijgen te veel te zeggen over de inhoud van de zorg. En dat moet stoppen. Dat vindt Ivo van Loo van Stichting Revalidatiegeneeskunde Nederland in Goes. En hij is daarom samen met 21 van zijn patiënten naar de rechter gestapt. Van Loo staat niet alleen in zijn strijd. Meer zorgverleners delen zijn mening. Ik ging bijna in tranen uitbarsten. Ja. En daarna kwam de woede. Van hoe kan je dit maken? Roy de Leeuw uit Vlissingen is één van de 21 patiënten die naar de rechter is gestapt. Hij heeft een dubbele zenuwbeknelling en heeft daardoor geen gevoel in één been. Via een doorverwijzing van de specialist kwam hij bij de Stichting Revalidatiegeneeskunde Nederland terecht, met 9 vestigingen in Zeeland. Maar zijn verzekeraar wees de aanvraag af. Eén mannetje binnen de VGZ beslist dan van het is niet complex genoeg, heel je dossier, dus het gaat gewoon niet door. We doen het gewoon niet. Terwijl dat ze de specialisten hier roepen van het moet. De revalidatiekliniek vindt de situatie van Roy zo ernstig dat hij nu gratis behandeld wordt. Dat Roy zijn behandeling niet vergoed krijgt, heeft met de contracten te maken. Patiënt A en B hebben allebei een beroerte gehad. Beide worden ze doorverwezen voor een revalidatietraject naar een kliniek. Patiënt A is verzekerd bij CZ en krijgt de revalidatie wel vergoed. Patiënt B is verzekerd bij VGZ. Zijn aanvraag wordt afgewezen door de medisch adviseur en krijgt de revalidatie niet vergoed, omdat VGZ geen contract heeft met de kliniek. Ivo van Loo is de baas van de Stichting Revalidatiegeneeskunde Nederland. Hij heeft samen met de 21 patiënten de zaak aangespannen. Wat hem vooral tegenstaat is de ongelijke situatie van het zorgsysteem zoals die nu is. Ik vind dat het dan een loterij wordt. Het is de mening van de medische adviseur achter zijn bureau, die de patiënt nog nooit gezien heeft, die dan blijkbaar belangrijker is dan de mening van de verwijzer en met name de revalidatiearts, die er verstand van heeft en die dus daarvoor doorgeleerd heeft en zou moeten worden gevolgd in zijn mening. Bij de revalidatiekliniek in Vlissingen staat verslaggeefster Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, de rechter die heeft inmiddels uitspraak gedaan, hè? Ja, dat klopt. En VGZ is op de vingers getikt. Ze moeten alle dossiers opnieuw bekijken. Want, zegt de rechter, de afwijzingen zijn te sumier, dus eigenlijk te slecht onderbouwd. Hè? Het zat al in het filmpje, niet complex genoeg of niet doelmatig. Dat is te kort door de bocht, zegt de rechter. Ja, je noemde het al, hè? Een tik op de vingers. En dat is niet voor het eerst. Nee, zeker niet. Zeeuwse zorgverleners hebben in het verleden wel vaker in de clinch gelegen met verzekeraars. Denk bijvoorbeeld aan Emergis in Kloetingen. Dat was in 2017, toen met CZ en Zilveren Kruis. Het ging er toen over dat er een patiëntenstop dreigde. De patiënten bleven komen, het geld was op. Nou, er ontstond een conflict, maar dat is uiteindelijk opgelost zonder de rechter. En vorige week nog landelijk, Icasia ziekenhuis in Rotterdam, ook een conflict met VGZ over dat het ziekenhuis te veel patiënten zou behandelen. Ja, wel vergoeden, niet vergoeden. Hoe komt dat nou? Ja, dat heeft eigenlijk te maken met hoe wij ons zorgsysteem hebben geregeld. Hè. Die verzekeraars die gaan over het geld, hè. Die moeten op de centen letten. Ja, en dat is ook wel heel begrijpelijk. Maar aan de andere kant heb je natuurlijk te maken met stijgende zorgkosten. En dus met een verhaal zoals dat van Roy in het filmpje, die gewoon zorg nodig hebt. Ja, zie daar altijd maar samen uit te komen. Dat lukt dus niet altijd en dan komt het dus voor de rechter. Ik verwacht dus ook niet dat dit het laatste zorgconflict is dat voor de rechter eindigt. Marieke Kerklaan, dank je wel. De man die in 2011 zijn vriendin in Breskes doodstak, komt niet vervroegd vrij. Dat heeft de rechtbank in Middelburg beslist. De man zit voor de moord een gevangenisstraf uit van 12 jaar, mede omdat hij de vrouw doodstak voor de ogen van een van haar kinderen. De 56-jarige man wilde een vervroegde vrijlating omdat hij al 2/3 van zijn straf heeft uitgezeten. Maar het Openbaar Ministerie en nu dus ook de rechtbank willen niet dat de man vervroegd vrijkomt, omdat hij tijdens een proefverlof zijn nieuwe vriendin ook mishandelde.
1 op de 5 kinderen in Vlissingen woont in een eenoudergezin, blijkt uit CBS-cijfers. Ook in Terneuzen, Middelburg en Goes wonen flink wat kinderen bij of alleen een moeder of alleen een vader. En dat is omdat de ouders uit elkaar zijn, een ouder is overleden of omdat ouders nooit hebben samengewoond. Het CBS constateert dat steeds meer kinderen in eenoudergezinnen wonen. Was dat rond het jaar 2000 nog 1 op de 9, nu is dat landelijk gemiddeld al 1 op de 6. In Zeeland zijn er ook gemeenten waar het aantal de laatste jaren stabiel blijft of zelfs afneemt, zoals in Borselen, Tholen en Hulst. De gemeente Sluis had de hoop al opgegeven, maar gaat nu toch weer proberen om Rijksmonument Het Hoompje in Sint-Anne-ter-Muiden op te laten knappen. Het vervallen klooster is eigendom van Ronnie van de Putten, ook wel de Krottenkoning genoemd. Het Hoompje is namelijk niet het enige vervallen monument in zijn bezit. In Wassenaar wordt Van de Putten nu gedwongen om zijn monumenten wind- en waterdicht te maken. En de gemeente Sluis volgt dat voorbeeld nu. Monumentenwacht Zeeland gaat de staat van het klooster onderzoeken, zodat de gemeente de Krottenwoning ook echt kan dwingen tot actie. Het Omnium in Goes is de komende dagen het strijdtoneel van 1300 jonge voetballers. De jongens en meisjes tussen de 8 en de 17 van verschillende voetbalclubs uit de omgeving doen mee aan het jaarlijkse kersttoernooi. De deelnemers nemen het toernooi serieus en sommigen vinden het in de zaal leuker dan op het veld. Het is minder koud. Minder koud? Ja? Vind je het niet zo leuk om in deze kou nu op het veld te staan? Nee. Gewoon een klein veld met 4 man. Het is wel leuker als dat je een groot veld hebt. Heb je veel meer de bal als op het groot veld, zeg maar. Je kan beter met je team praten, want als je heel ver staat van je teamgenoot kan je hem niet echt horen of hij kan jou niet horen. Het toernooi duurt nog tot en met Oudejaarsdag en dan vinden de finales plaats. Haar poëzie was kritisch, recht voor zijn raap en met humor. Haar Joodse achtergrond een terugkerend thema in haar werk. Zaterdag overleed de Middelburgse dichter en beeldhouwer Gawa Wijnberg. De infectieziekte, haat, ligt nu ijlend in heel veel bedden. Met snelle sloffen van rancune sluipt het door het wereldwijde web. Gawa Wijnberg is niet meer. Ze was beeldend kunstenaar, de eerste stadsdichter van Middelburg, verhalenverteller, maar bovenal dichter. Langejan is Middelburg de navel van zijn wereld en donderdag het hartje van zijn week en op marktdag en in de winter zomerliedjes spelen. Hoe ijdel is hij en waarom in het donker bleek. Poëzie kwam als laatste kunstvorm in haar leven, toen ze een cursus ging volgen. Ik werd helemaal laaiend enthousiast, want ze legde uit wat je moest doen. Dat er zoiets bestond als een metafoor en dat je daarmee kon werken. En ik dacht, een beeld, een woordbeeld, dat kan ik natuurlijk. Ik ben beeldhouwer. En toen kwam ik met Als mannen zouden bloeden, hoe groot en imposant het maandverband. Toen zei ik tegen Ellie de Waard, dit is geen gedicht hoor, maar het is wel heel leuk. En toen zei ze, ja, dat is wel een gedicht. Oh. Kritisch en recht voor zijn raap legde ze altijd de dichterlijke vinger op de zere plek. Maar het kon nooit zonder humor. Als je niet kan lachen om situaties, waar ben je dan? Dan ben je alleen maar droef of boos. En ik vind dat er gelukkig een heleboel dingen zijn om heel hard over te lachen. Gawa was al lange tijd ziek. De dood lag altijd op de loer. Daarover gaat ook het laatste gedicht van haar meest recente bundel. Ik ben de aardbei achter glas. Ik heb mij niet op schoot genomen, zelfs niet als ik mijn moeder was. De kaarsen van de kastanje gloeien onverschillig. Of ik nu oud of bijna weg, zelfs de treurwil lacht. Ik blijf stil en weet niet hoe lang nog, maar ik zit en tril en wacht. De dag begon regenachtig, maar aan de kust klaarde het daarna best nog aardig op. Met 6 tot 8 graden in Zeeland blijft het zacht voor de tijd van het jaar. En de komende dagen is het wisselvallig. Morgen veel regen, maar eerste kerstdag dan lijkt het droog te blijven.
Tweede kerstdag zal dan weer regenachtig zijn. En straks na deze Zeeland Nu weer een aflevering van De Derde Helft met Jan-Jaap Corré. Straks in de derde helft een van de weinige Zeeuwse medaillewinnaars op de Spelen ooit. Elisabeth Willeboortse deed het in 2008 in het judo. En naast haar zit haar eerste trainer Wim Geelhoed, die nog altijd ideeën heeft over hoe judo uitgevoerd zou moeten worden. En rechts van mij Meerten Dallinga, biljartorganisator, die misschien wel weer een WK naar Sluiskil gaat halen. Dat straks in de derde helft. En behalve de derde helft ziet u ook nog evenement van de week. Dit keer de Singalong in Vlissingen. Nog een hele fijne avond en heel graag tot morgen.